Sorry dat die tweede wat ik gemaakt heb. Sorry dat hij nu zo kort was. Ik heb nu niet die tijd gesteld. Ik heb het eens gezien. Ik dacht, het gaat nog 3 minuten wees. Zo ja. Ik met mijn kast. Trek ik mijn schoenen aan. Gewoon deze veel. Hier, wat zo cool is. Mijn Anna met... Mijn Anna. Anna met Dalia's is daar binnen. Basically. Dat is nog mijn kamer. Zo ja. Ik heb die twee mijn kamer. Mijn baba broer. Broer het nou samen met het spelen. Dat leraar op in deze kamer. Ga vanmiddag. Ga ik het uitbrengen. Via een gaan ik het dagen halen. Kamer toe brengen. Ik denk ik ga vandaag naar mijn vriend toe. Wacht ik dat hij antwoordt. Als ik vriend in die pad zie, ga ik dadelijk mijn halen los. Dan ga ik naar hom toe. Dan maak ik dat weer video's later vanmiddag. Oké, maar alsjeblieft mensen like en subscribe alsjeblieft. Voilà, ik denk ik ga 4 video's gemaakt man. Zo ja, ik denk ik ga nog 4 video's maar achter elkaar. Van net de hoek moet aantrek. Nou gaan we die cream gaan aan en smeer ik grootje nee. Dat ik bra. Ik zo mooi man. Zijn die af niet? Ik zo mooi nee. Die af niet. De oom net aan die vreten. De shape. Moet met de aftrek, moet met de hoog. En even die shape, even die voelen. Die zo de. Als je ziet, als je niet want en hoe vingers zo zit ne. Je voelt horloge. Moet je mij nog. Opvat je van een honey. Mooi. Weg van. Ik kom gewoon met mijn perfume.